Een hele goede Jon en welkom bij dit speciale programma over de Zuid-Ier. Ja, wat gaan we van Jon zien en wat gaan we jaren? Ja, het project de Zuid-Ier rint al 10 jaar en er is een prutte bad, maar er staat echt nog een prutte op het stapel. Ja, we doen een terugblik, we behandelen de rinde zaken en we zorgen natuurlijk ook veruit. Ja, het programmabureau Zuid-Ier dat bestaat uit 3 partners. De provincie Friesland, het wetenschap Friesland en de gemeente Noord-Friesland waar we hier ook te gast binnen, hier in Dokkum. Ja, de bestuurders die zitten van jullie aan tafel om jou bij te praten. En daarna zijn er ook uitvoerders aanwezig om vragen te beantwoorden. En die vragen die binnen welkom via WhatsApp. Dus je kunt dus gewoon een bericht sturen via 06 120 830 46. Dat is 06 120 830 46. En we doen ons best om zo volle mogelijk vragen uiteindelijk te behandelen. En dat doen we aan het eind van dit programma. En mochten we er net aan komen, dan we ze altijd letter in deze week weer beantwoorden. Ja, tot 9 uur is dit programma te bezien via RTV NOF. Kanaal 20 van Kabel Noord. Het YouTube-kanaal van RTV NOF. En natuurlijk ook de Facebookpagina. En als je nou iets mist, dat kan natuurlijk. Misschien maak je eraan tussen wij. Dan kun je het altijd weer waarom zien via YouTube van RTV NOF. We gaan beginnen. Want de eerste gasten die zitten al aan tafel. Bestuurder van het wetenschap Friesland, Otto van der Gaalien. Welkom, fijn dat je er bent. Dank u wel. En projectleider Ecologie, Jeroen Huisman van Hal Larenstein. Jout, ook dat goed ha? Ja, dank u wel. Je had de reis ook naar Dokkum maken. Ja. Ja, eerst van der Gaalien van het wetenschap. Ja, kun je me uitlezen, hoe is dit programma het zien jullie? Hoe is het al je ontstaan hier? Nou ja, het zien hier verliezen. Toen leidde de wereld er natuurlijk hele oorzaken. En toen hier weer krimp, het toverwoord. Of het zwaard van Damocles. Het is maar correct hoe je het toen bezocht. Dus toen zijn bij die 2 overheden. Nou, we moeten gezamenlijk zien of een project van een groen te kennen werd voor het gebied. Een plus mee aankennen. Ook op het gebied van recreatie en toerisme. Dus daaruit is het ontstaan. En toen zijn er al hele mooie projecten ontstaan. Nou ja, die het nog zo langzamerhand uitvoerd binnen. En wij het nog een paar van op stapel staan. Ja, jou bent bestuurder van het wetenschap. Maar ook je nou persoonlijk vrees je van, wat voor gevoel heb je bij dit project? Nou, het is gewoon hartstikke mooi. Dit is denk ik een van de eerste projecten waar de provincie, het wetenschap en de gemeente op een hele goede manier samenwerken gaan. Dus je zegt eigenlijk een hele goede samenwerking ontstaan. Waar toch ook een swing in kwam. Ja. En waar toch ook dingen ontstaan konden. Er kwam een geld los. Nou, dat is natuurlijk altijd makkelijk. Dan kan je ook... dan kan je wat doen. Ja, kan je wat doen. Maar ja, je moet het geld wel hebben, want anders kan je niks. Dus dit is een hele goede samenwerking geweest. Ja. Jeroen Huisman van Hal Larenstein. Hoe lang ben je al bij het project belutsen? Nou, inmiddels 2 jaar. Ja, een beetje 2 jaar. Ja, klopt. Ja. Wat is jouw gevoel bij het project? Nou, ik vind het een hartstikke mooi project. Kijk, voordat er een heleboel dingen zijn aangelegd, was ik er nog niet bij betrokken. En nu zie je inmiddels dat die dingen die zijn aangelegd, die beginnen letterlijk te groeien en te bloeien. Ja, dat is natuurlijk fantastisch om te zien. Hè? Dat je dat in de ontwikkeling nu steeds meer kunt volgen. Dat is fantastisch. Ja, daar zit ik nog wel trots bij ook als assesseur. Ja, ik vind het mooi. Kijk, ik ben niet voor niks Ecoloog geworden. Dus dat is fantastisch. Zeker. Van der Gaalien, wat had het project via Jono ons A4 opleveren? Nou ja, het van recreatie en toerisme, nou ja, dat is net uw core business, maar wel in het geheel waar we natuurlijk mee zitten, had dat al een plus, Jon. Ik zie het laatst een keer op een nazomerdag bij het Gemaallezen in Massiel. En als je dan sjoggen hoeveel mensen dat daar langskomen en hoeveel mensen dat bij de sluis stopje en hoeveel mensen dat bij ons gemaal dongerendielen daar stopje om te zien en die informatieborden bezien. Nou, dan denk je, ja, dat is gewoon geweldig. Ja. En als ik dan op het gebied van ecologie werd het wetenschap natuurlijk ook belangrijk. Nou, wij hebben hele grote kilometers natuurvriendelijke oevers onlezen kennen. Nou, dan zien we de iel, die vaart er wel bij. We zien meer iel, we zien meer insecten in de oevers verschijnen. Dus op dat gebied heeft het voor u sowieso al een hele grote plus. En we zien ook dat de waterkwaliteit beter wordt. Nou, en daar vaart iedereen wel bij. Ja, ik hoop het er zeker nog hoe hebben de komende uren. Het had nu al een soort opleverd. Maar en wat moet het nou nog opleveren? Nou ja, er moet natuurlijk nog wel wat gebeuren. Hè. Daar komen we straks denk ik ook nog wel op mijn orengasten. Dat er nog projecten in de pijplijn zitten. Maar ik denk al je nog wel eens kennen voor het gebied heeft het al een plus opleveren. En nou, dat zal in de toekomst steeds groter worden. Ja, via dat we verder gaan hoe de Zuid hier sjoggen we even naar
deze stad, naar wat er al in Dokkum bad. Want deze stad is nou van een passeerplaats echt wel geen naar een verblijfplaats. We gaan hier naar projectleider Bokke Jan Boersma. Hij vertelt over de investeringen die je dienen binnen via de Wetterspotter. In 2014 ben we gestart met verschillende projecten, waaronder de helling, het vervangen van oevers. We gaan stroom- en waterpunten maken. We gaan de toiletvoorzieningen uitbreid. En we gaan camperplakken online. Dus er is hier heel wat bad in Aron hier. We gaan hier diverse voorzieningen die er al zijn, hebben we opgeknapt. En we gaan heel veel nieuwe voorzieningen maken. En toen we starten, toen wie eigenlijk de watersport wie wat in een dalende trend. Dat wie eigenlijk landelijk zien is dat het geval. En wat wij zien is dat we na 2014, 15, 16 de meeste voorzieningen klaar zijn. Dat Dokkum toch heel populair bleef en dat het bezoekersaantal van waterrecreanten dat zich stabiliseerde. En dat we in een dalende markt, dus dat weer een hele opsteker. We zijn er heel blij mee dat we die voorzieningen nou hebben, maar die worden ook heel goed gebruikt op het heden. Nou, een van de onderdelen die waar we heel gerust op zijn is de informatievoorziening rondom de Benstad. Die staan langs de waterkant, maar ook op de bolwerken. Nou, dit is nou zo'n boord die gaat over de voorzieningen. Als je hier aanleest, dan moet je weten van waar moet ik heen. Waar zijn toiletvoorzieningen en waar zijn oren wetenswaardigheden in Dokkum. Nou, een goed voorbeeld is daarvan is hier. Hier gaan we een toiletgebouw maken. Wat in de Benstad zit en daar zullen we aan nog even zien. Nou, hier gaan we een nieuwe kade online, 25 meter kade, voor aanlezen voor de wat grotere schepen. Die keer en groenvaartboten keer eventueel aanmeren. We zien hier ook nog bij een waterpunt en stroompunt wat gerealiseerd is. Nou, hier zijn we bij een vuilwaterpunt. Die ben hier in de steiger aangebracht. Hiermee kun je vuil water uit de vuilwatertank van de boot pompen. In het verleden gaat dat vaak op boord, maar door Friesland ben heel veel van zulke soort punten aangebracht. En dat is een hele verbetering voor de waterkwaliteit en het milieu. We staan hier aan de zuidkant van de Benstad bij de Waardpoort Bregen. En dit is een van de gevaarlijkste plekken voor de watersporter om aan te meren. Je hebt hier zowel aan de noord- en aan de zuidkant een lichthoever. Bij nieuwe stroomvoorzieningen, bij nieuwe watervoorzieningen. En hetgene waar we het meest gerust op zijn, dat is het nieuwe toiletgebouw. Dat kun je vinden door het poortje. En dat is maar een liedseintje rennen en dan ben je er. Ja, we zeggen in de reportage, zeggen we projectleider Bokke Jan Boersma. Ja, van de Guardian, ik zeg je al even knikken bij het vuilwaterpunt. Nou ja, dat is een mooi punt. Dat is hartstikke goed. Dat is een van mijn speerpunten. Waar we heel druk mee bezig zijn. Ik samen met de provincie en ik samen met de gemeentes. We hebben er ongeveer 110 punten in Friesland. Dit is er een van. En die moeten gewoon hartstikke goed gebruikt worden. Want dat scheelt ook in de waterkwaliteit. Ja, er gaat nog te volle oorboord. Maar goed, dit is hartstikke mooi dat dit nog even weer naar voren kwam. En dat is ook een bewustwordingsproces. Ja. Ik moet zeggen, in september had ik alle faciliteiten, want ik had een boordje op een kop tikken in het einde van het jaar. Had ik alle faciliteiten testen onder water geweest staan en al je dik in de water maken, mag ik zeggen. We gaan verder in gesprek met hier aan tafel Jeroen Huisman, projectleider ecologie van Hal Larenstein in Hiljout. Ja, wat in de video, in de reportage nog net aan bod kwam, is dat de grachten ben ek skeermaken en de kaden die ben goed ompakt. Ja, dat maakt het wel dat het water nou erg skin is en dat er echt mooi zwomwerk in. Dat lijkt me een opsteker voor het project. Ja, zeker. Kijk, de waterkwaliteit is één, maar de waterkwaliteit is natuurlijk ook een voorwaarde voor een betere biodiversiteit. Ja. Dat is fantastisch dat het op deze manier kan. Dus dat is heel belangrijk. Ja, hetzelfde is ook in de Zuid-Ier gebeurd, maar dan op een ecologische manier. Kun je maar uitlezen wat dat betekent?
Nou, ik hoorde net de begrippen passeerstad en verblijfstad. Ja. In feite is het voor de vissen, in dit geval zal ik maar zeggen, is ook de Zuid-Ier is een stuk passeergebied en een stuk verblijfgebied. Dus we maken de Zuid-Ier optrekbaar, de vissen kunnen erin. En daarna moeten ze bijvoorbeeld paaien. Dus dan moeten ze daar verblijven, ze moeten daar iets doen. Nou, en dat is met de aanleg van de natuurvriendelijke oevers en de vispassages, komt dat een heel eind op steek. Ja. Wat ben wat jou betreft de ecologische doelen van dit project? Nou, dat is in feite natuurlijk heel graf gezegd de verhogen van de biodiversiteit. Hè. Dus meer vis, meer planten, meer insecten. En als je nou kijkt naar bijvoorbeeld straks als de vispassages die nu allemaal werken, dan krijg je dus meer paling, krijg je meer stekelbuis. En dat is natuurlijk in feite wat we willen zien. Hè. Want stekelbuis op zijn beurt wordt weer gegeten door lepelaars. Hè. Dus op een gegeven moment moet die hele voedselketen die moet in orde zijn. Ja. Want meer insecten is ook beter voor de biodiversiteit. Alles wat je zeker. maar nemen. Als het wat meer erom vast zit, dan is het eigenlijk goed. Nou, zo eigenlijk wel. Ja, Ja. Zo simpel is het. Ja. Ja. Kun je lezen, wat is er al gerealiseerd? En werkt het al je naar behoren? Als je nou naar de kaartje kennen van de natuurvriendelijke oevers bij bijvoorbeeld Wetsens. Wat zie je op deze kaart? Kun je mij dat lezen? Nou, we zien op deze kaart zien we een aantal gebieden. En we zien eigenlijk de natuurvriendelijke oevers. Dat zijn er zo'n beetje 8,5 kilometer is aangelegd. 8 hele kilometer. Ja, door het Wetterskip. Dus dat is natuurlijk fantastisch. Dat zijn van vrij rechte kaders gegaan naar echt schuine kaders met heel veel plantengroei. En tussen die planten kunnen heel veel insecten zitten. Dat maakt het een soort verschil van een rechte kade naar een schuine Ja, kade? dat maakt een ongelooflijk verschil. Als je een rechte kade hebt, dan heb je vaak geen plantengroei. En als je geen plantengroei hebt, heb je geen insecten. Als je geen plantengroei hebt, heb je heel weinig vis. En als je geen insecten hebt, heb je ook vaak weinig vis. Dus dat maakt een heel groot verschil. Ik denk dat je bent een goede partner in deze. Ja, maar een van de mooie dingen is we hier krijgt door de wetterkwaliteit. Hè. Door het terugzicht in het wetter is ook heel erg verbeterd. Wij zitten over het algemeen al op 50 centimeter. 50. Dat je die kennen, dat betekent ook dat de plantengroei onder wetter beter zich ontwikkelen kan. Nou, dan gaat het dubbel op eigenlijk. Ja. Dus wij vinden kwam er hier wel op. Ja. Wat wil je nog graag realiseren in het project? Wat ben nou toekomstdremen? Nou, ik zal bijna zeggen dat de vissen tot onder de oksels zitten, maar dat is natuurlijk, dat zal niet gebeuren. Nee, maar dat we echt gewoon heel veel stekelbaar zullen zien, heel veel paling, heel veel spiering zullen zien. Maar dat we ook die vogels die daarbij horen kunnen gaan zien in de natuurgebieden die daarop prederen, die dat eten. En dat is natuurlijk fantastisch. Als je dat uiteindelijk kan gaan waarnemen, dat is ook waarom we dus daar onderzoek naar doen. Ja. Nou, wat dat betreft, je maatje het brechtje wel heel mooi natuurlijk. Want we gaan hier naar een reportage over de vismigratie. En dat over mij Jimmy van Rijn. Onderzoekers van Hal Larenstein willen de migratie van de vis op die route in kaart brengen. Dit najaar gaan we bij 40 schieralen, dat zijn de palingen die naar zee trekken voor een paaimigratie, voorzien van een klein zendertje. Dat zendertje heeft een unieke geluidscode en die zendt hij door het water. En deze onderwatermicrofoons pikken dat signaal op en kunnen zeggen, dat was paling Freek. Die hebben we op 9 oktober gezenderd en die is nu onderweg naar zee. Er liggen intussen al heel wat onderwatterantennes tussen Dokkum en de Lauwersmar. Het onderzoek begint met het volgen van de iel. Takomier maat de ek oren visksoorten een stuurdeke krijgen. En dan is het zien of de vis van het zwierte wetter naar zee komen kan. Komt de vis van de plaats waar we ze uitzetten met een zender, vindt hij zijn weg snel naar Ezemerzijl, waar ze uit zouden kunnen trekken. Overleven ze het om door het gemaal te gaan, vinden ze hun weg naar de Waddenzee enzovoort. Ja, Jimmy van Rijn zeggen we ontsluitend bij Ezemerzijl. Een belangrijk onderdeel van het Zuid-Ier-project is de sluis bij Ezemerzijl. Van der Galien van het Wetterskip. Wat is de situatie daar bij de sluis op Stuit? Nou, dat is voor u nog een van de belangrijkste punten. Daar moet de vispassage komen. Wij hier in zo'n ontwerpen eigenlijk. Wij hebben nog weer omgebracht dat eigenlijk nog 2 ideeën dat wij van denken, nou die binnen echt goed uitvoerbaar. Daar gaan we dit hier verder mee aan de slag. Van 1 oktober maken we net meer werkje, want dan zitten we met stormseizoen. We moeten in een kering aan de gang, dus dat kennen we net. Dus dit hier maatje een keuze van welke kant dat het uitgaat. En dan wordt het in 2023 wordt het uitvoerd. Dus dan is het clear en dan is het afwachten als het werkt, zodat wij hopen dat het werkt.
En het is echt nog een gigantische klus, want we zitten daar met die sluis. Nou, dat liep het op zich, maar van onderen, die morgen binnen meters dik. Gigantisch. Dat is echt gigantisch, dus er moet echt nog wel wat gebeuren. Dat is geen eenvoudige klus, maar we denken dat we dat wel doen kunnen. Maar dat is echt wel cruciaal voor het hele gebeuren, dat die vis echt onder de oksels komt. Ja, dat zou mooi wezen. Eze Michiel had van mij ook wel wat nostalgische waarde. Hij en men ben daar trouwd. Jerenlien. Toen konden direct nog mooi bootjes door de sluis heen komen. Ken dat aan nog? Nee, de sluis gaat in principe dicht. Dus de meeste zullen via Oostmaarhorn matten. Maar wij hebben wel goede afspraken met bijvoorbeeld de werf die het in Eze Michiel is. Met de wetenschapsvereniging die er is en mij nog een paar meesken. Dat wij op gezette tijden alleen nog van die meesken de sluis nog hier bezetten. Want net iedereen kan echt terug de sluis bij Oostmaarhorn. Ja. Dus dat wordt echt maatwerk. Maar hij is net meer per oproep beschikbaar. Zat het nou nog weer? Nee. De watersport, maar we hadden natuurlijk ook gewoon beroepsviskers. Ja. Komt het daarmee? Nou, daar zitten binnenweg nog bezig. Hè. Er is hier een beroepsvisker die hier heel bezig is. Maar dat mag ook positief beschijnen, want dat maakt het echt deel uit van de beleving van het hele gebied. Nou, daar ben ik bezig met afspraken. Daar komen we binnenkort echt uit. Nou, dan wordt dat echt mijnom in het geheel. Dus dan is die dichtzet wordt echt verlegen als er bootjes aankomen. En want het belang is dat die vaarroute hier gaat. Nou, dat ken dan ik. Ja. En daar gaan we er goede afspraken mee maken. Ja. Jeroen Huisman, projectleider ecologie van het Van Hal Harestein. Hoe wichtig vinden jullie die vispassage eraan bij Eze Michiel? Nou ja, het is, we hebben het huis op orde en dan moet de voordeur open. Ja. Zo simpel is het. En dat verbindt natuurlijk de Waddenzee met Lauwersmeer met de Zuid-Ier. En zo moet je een beetje denken in die schakels. Dus die vispassage samen met Ezelstad, die is ontzettend belangrijk. Want daar moet in feite al die stekelbaars en glasaal en al die andere vissen moet door naar binnen. En dan moet het in de Zuid-Ier de biodiversiteit verhogen. Maar wij zien nu al hele bijzondere vissoorten die het vroeger er ook wel voorkomen, maar die zullen we nu al weer waarom komen. Dus het werkt op een of andere manier ook al. Nou, als die voordoor hier gaat, dan gaat het nog beter werken. Ja. Nou, hoe het zetten van die voordoor gaat de volgende reportage, want we gaan een stapje verder in de tracé naar Oostmaarhorn. Daar staat René Veenstra bij de nieuwe sluis van Oostmaarhorn. Daar moeten straks net alleen nog de watersporters langs, maar ook de vissen. Ik test hier het bewegingswerk van de nieuwe sluis bij Oostmaarhorn. Deze nieuwe sluis hebben we verleden hier gebouwd. En is de toegang tot de Zuid-Ier vaarroute. Een prachtig mooie vaarroute hier richting Dokkum. Deze sluis mooi Oebrugje een waterstandsverschil van om en bij de 50 centimeter. En het bijzondere op deze sluis is, je kunt hem zelf bedienen. Je wordt er helemaal zelf, maar dit waren niet met dichtdwang. Zelf het waterpeil reguleren. Het is heel eenvoudig en daarmee enorm gebruiksvriendelijk voor de vaartoerist. Het wordt om en bij de 4 minuten voordat je de sluis passeert binnen. En daarna kun je prachtig mooi varen richting Dokkum. In Dokkum is de sluis Oosterverlaat. Dat is de oren in de uitgang van de Zuid-Ier vaarroute. En daar is een sluiswachter die jou door de sluis heen helpt. Je kunt vanuit Lauwersmeer terug de Keersluis heen varen, die eigenlijk vrijwel altijd niet staat, behalve winters als het extreem heeg wetter is. En dan vaar je onder dat heeghout terug, wat je in de 40 joggen, zo richting de sluis, je terug de sluis heen, richting Dokkum. Wat deze sluis zo bijzonder maakt, is dat er ook passeerbaar is voor kano's. We hebben de kano-steigers bij maken. Er is een trailerhelling bij. Maar heel bijzonder is de vispassage die je om de sluis heen loopt. Het droog de vis van het Zwiertewetter naar het Zoutwetter te kennen en andersom. Hier rechts van mij is de in- en uitgang van de vispassage. De vis trekt van het Zouten naar het Zwiertewetter en andersom. En hier is de in- en uitgang. Hij is voorzien van een ontvanger, zodat we monitoren kunnen welke vissen hier doorheen zwemmen en wanneer dat ze dat doen. Vervolgens gaan ze terug een 10-tal kamers. Hoe bruggen ze het hechteverschil en zwemmen ze verder richting Dokkum. Ik heb er zelf lastig praten voor Ezelstad, maar ik heb een soort contact met hun hand en ik weet dat zij er enorm wijs mee binnen. Het is een van de weinige parken die dan hier op een vaarwetter loopt. Mensen kunnen altijd al het Lauwersmeer op, maar kunnen nooit prachtig mooi varen richting Dokkum.
Dus ik voor hun gasten een enorme boppenslag. Ja, we zagen een wieze René Veenstra daar op Oostmorn. Inmiddels hebben we 3 nieuwe gasten aan tafel. Ik hoor je wel goed gezind ook dat samen een beetje is je. Programmamanager Marcel Moerman, goeie jongen. Projectleider van de fietspad Wietse Hoeksma, ook een goeie jongen. En wethouder van de Maartensfietsland Jelle Boerema. Mooi dat je er al je binnen. Dankjewel. Ja, laten we eerst even de lopende projecten zetten, dat dan even tron nemen. Te beginnen met de Saatsenwijbregen. Dat is denk ik op dit moment wel misschien wat een teleurstelling in het project. Boerema, zeg ik dat goed? Ja, dat kun je wel een teleurstelling noemen. In 2020, dus dit jaar, dan hebben we de vaarroute beperkt open. Want dan is de doorvaarthoogte is 1,50 meter. We willen heel graag naar 2,40 meter. Maar die aanbesteding die is mislukt. En heeft alles te maken met stijgende bouw- en materiaalkosten. Er is gewoon ongeveer 20% is er bovenop gekomen. Maar we hebben wel goede hoop dat we met de betrokken partijen, provincie en gemeente aanvullende financiering kunnen organiseren. En dat is ook van belang, hè? Want als die vaarroute, als die brug niet omhoog komt, dan gaan al die voorliggende investeringen gaan niet renderen. Dus die brug die moet naar 2,40 meter. Ja, en dat is natuurlijk een heel een in het tracéetje dat als je op een kaart van Dokkum richting Oostmorn, dan ben je er bijna. En dan is dat eventjes een moeilijk punt. Maar goed, wat jou onbelangrijk, dat geld maar er wel komen. Wat ik zei, dat geld moet er komen. Anders gaan al die voorliggende investeringen, 20 miljoen euro, gaan niet renderen. Nee. Dus die brug die moet omhoog, linksom of rechtsom. Die komt er. Wietse Hoeksma, jij bent projectleider van de fietspaden. Net onbelangrijk, liep het mij. Wanneer starten de werkzaamheden en hoe lang duurt het dit? Nou, we hadden voornemens op voor de Saatsenwijbregen om daar in het najaar mee te beginnen, dus in de eerste van dit jaar. En we denken daar een jaar hier bouwtijd voor te gaan. Ja. Wichtig ook van zo'n project natuurlijk van onlis van nieuwe paden is de veiligers. Hoe zit het ermee met de veiligers van de fietsers straks? Nou, bij de Saatsenwijbregen zitten we op een Saatsenwij, daar mag je dus fietsers en auto's wel komen. Alleen maak je net een aansluiting op het nieuwe fietspad van de Saatsenwij. Dus daar krijg je geen oorstekkend verkeer, zeg maar. En dus wil je op het nieuwe fietspad komen, dan mag je via Ezemeziel of via de horenkant natuurlijk. Dan kan je op het fietspad komen. En dan kan je, als je dan richting de Saatsenwij fietsen, de bregen, dan kan je het ondertro om je wij te vervolgen naar de Witte Bregen en zo richting Dokkum, Metselenwier, neem maar op. Ja, monsieur heb een fotootje we inmiddels op het scherm. Ik heb het aan ongetwijfeld nog wel even wat we hier precies zullen. Eerst ook nog even naar Marcel Moerman, hier heb ik aan tafel. Ik ga juist de hele jongen had ik op Google Maps zitten zien hoeveel bregen er wel net in dit tracé binnen. Dat binnen soort. Ja, dat binnen er heel wat, inderdaad. Alleen al in Dokkum bij wijk Vugeland. Eigenlijk de hele route richting Oostmorn hebben we een aantal bruggen natuurlijk opgehoogd. De Saatsenwijbregen is een van die bruggen die nog moet. En in Dokkum, zeg maar, om die noordelijke stadsgracht te ontsluiten, de Aalsmeerpoortbrug, die staat nog op de rol, zeg maar. Ja, wat is de status van de Aalsmeerpoort? Want er is een soort er al bad. Prut een mooie nee breng binnenkwam. Aalsmeerpoort, daar maakt nog maar de gong. Ja, Aalsmeerpoort, dat zit dan in het voorontwerp, zullen we maar zeggen. Dus dat betekent dat je aan het kijken bent van hoe moet die brug eruit gaan zien. Dan kijk je samen met de omgeving en natuurlijk wat is ruimtelijk mogelijk. Ook historisch gezien, Zeker. Wat kan daar. En wat is een ideale hoogte? Zowel voor de boot als natuurlijk ook voor het overig verkeer. Ja. En is het betaalbaar? Dat zijn eigenlijk de belangrijke punten die we daar nu bij hebben. En we zitten nu in die voorfase en dat wordt nu verder uitgewerkt. Ja. Dan maak je misschien aan Boerema in de slag qua betaalbaarheid. Ja, met Jelle heb ik regelmatig contact natuurlijk daarover. Ja. Want het begin van het tracé is nou natuurlijk in Dokkum, dus het maakt daar op 2,40 meter maar dat zitten. Nou, dat is als je zeg maar echt die verbinding hebt tussen Dokkum, hè, dus als we met de sluis Oosterverlaat zo naar Oostmorn gaan, dan zeggen we echt van die 2,40 meter, dat moet het zijn. Bij die ontsluiting bij de noordelijke stadsgracht, daar moeten we echt die balans zien te zoeken. Hè. Dus zeg maar de maximale verhoging in relatie ook met het verkeer, fietsers, auto's in de stad. Ja.
Ja, het doel is natuurlijk straks om met de boot van Dokkum hoe de City relax naar Ezelstad te varen. Maar goed, ben ik zo de meeste niet die Jim boot ha en die wil genietje van dit vanuit gebied. Hoeksma, jou neemt het krijgt al het fietspaad. Kunnen we dan nou misschien de kaart er even bij krijgen? Want hoe gaat het hele tracé eruit zien? Nou, hier zie je de kaart met het fietspaad erop, zeg maar, het tracé. Dat is die oranje stippellijn. Die rent dus van IJsselmeer richting de Witte Breien, zeg maar. Dan gaat er dan langs de Zuid het water zo vol mogelijk. Dan hebben we een stukje, we hebben bestaande fietsroute pakken, zeg maar. En dat we dan weer zo richting Jouwswier gaan. En via Jouwswier zie je de Zuid hier weer op. Dus uiteindelijk zullen we met de fietspaad verbinden we eigenlijk twee witte vlekken, zeg maar. De missing links in de route. Ja, wethouder Boeren. Maar ik heb begrepen dat het net Eltsenien is voorstander van dit nieuwe tracé. Hoe zit dat correct? Nou, laat ik vooropstellen dat er een hele hoop enthousiasme is rondom dit fietspad. Het is natuurlijk een prachtige toevoeging aan ons recreatief en toeristisch aanbod. Maar inderdaad, de eerlijkheid gebied te zeggen dat er ook een aantal mensen moeite hebben met het fietspad. Dat zijn met name grondeigenaren en aanwonenden in het plangebied. Mm. En als gemeente houden we daar ook rekening mee. Of we proberen daar zoveel mogelijk rekening mee te houden. Tijdens de vaststelling van het voorkeurstracé heb ik ook een heel duidelijke opdracht van de gemeenteraad meegekeken. Die zeggen, zorg voor de goede communicatie, zorg voor maatwerk en zorg voor draagvlak. Ga daar op een goede manier mee om. Want wij hebben er begrip voor dat mensen hier moeite mee hebben. Maar probeer zoveel mogelijk tegemoet te komen richting de mensen in het plangebied. Ja. En als het dan hoe maatwerken komt, dan kom je natuurlijk bij je collega uit, Wietse Hoeksma. Wat is een voorbeeld van maatwerk in dit project? Nou, voorbeeld van maatwerk, hadden we het even wel in de kaart joggen. En dan hebben we hier rechts onderin, daar zit ik en dat kijk ik als beste een voorbeeld aan. Ja, Jouwswier. Dat is bij Jouwswier. En daar staat nou de focus-tracéroute is de oranje stippellijn. En we hadden daar in de omgeving gesprekken gehad. En daar kwam eigenlijk naar voren van, wat is er een ideale route? Kunnen we wat optimaliseren? Is dit een mogelijkheid? Zo hebben we dat besjoen. En daar is eigenlijk uitgekomen om die route te optimaliseren. Dan komen we eigenlijk op die blauwe lijn uit. Dus dan doen we echt wel een toevoeging. En ik maatwerk in de omgeving aan de route. Ja. Dus dit is wel een heel mooi voorbeeld natuurlijk. Ja, en dan is het Eltsenien naar de zin. Dan is het Eltsenien wel naar de zin. Het wil net zeggen dat iedereen dan voor is het fietspad. Maar zo kom je wel tot een gesprek. En zo kom je wel tot een compromis. Ja. Marcel Moerman, je hebt nog steeds aan tafel. Op welke manier beloeken je de omjouwing bij dit hele programma? Nou ja, in eerste instantie natuurlijk ook via die projecten. Dus dat maatwerk waarbij we met omwonenden in gesprek zijn. En we doen dat ook in wat breder verband. Dan kijken we meer van hoe kunnen we nou eigenlijk het hele programma Studie op de markt zetten. We noemen dat dan ook echt vermarkten. Dus hoe kan je nou de ondernemers bij deze plannen betrekken en de inwoners? Vanwege corona is dat best wel lastig geweest afgelopen jaar. Maar kort na de zomer hadden we in Metslawier echt een prachtige bijeenkomst met 40, 50 mensen. Waarin je nadenkt over het programma. Hoe kunnen we leven met het water? Dat is het thema, zeg maar. En daar hebben we een aantal verhaallijnen aan gekoppeld. Nou, die gaan we verder uitwerken. Het liefst doe ik dat ook weer in zo'nzelfde setting met iedereen. Ja. Dus dat is even hopen dat dat ook op korte termijn weer kan. Begrijp ik. Inmiddels komen er ook vragen binnen van de Sjoggestuurs. Dank daarvoor. En bloos ik insturen via 06 120 830 46. Want dan kunnen we die vragen een keer aan behandelen. En nou ja, in deze tijden van corona proberen we dan toch de meesten te beloeken bij het programma. Dit is ook een goed voorbeeld, denk ik. Ja. Zij is het. We gaan weer naar een reportage in. Elisabeth is, als het me net vergis, echt bezig met het onttrekkelijke meidje van de zogenaamde toeristische overstappunten. Dat zijn echt locaties waar fietsers en renners of waterspotters te komen. We staan hier op Rijtswal. Dat is tussen Metslawier en Ieën, precies op de helft van de vaarroute Zuid-Ieën. Je bent in het verleden al aanlegplaatsen van de markt gerealiseerd. Dat betekent dat mensen met hun eigen boord je 3 keer 24 uur lezen maaien. En nou is het doel, hoe krijgen die mensen uit de boord dat ze even een bakje koffie met Slawier drinken, eens even naar Ieën, naar het museum gaan, de kerken van Jouwswier eens even gaan bezien.
Wij denken dat we dit plak dan nog wat comfortabeler maken. Met verschillende faciliteiten. En we hebben architect Nienke Rekst-Joekema uitnodigen om ons daarbij te helpen. Als ik opdracht krijg om een plak beter beleefbaar te maken, dan zeg ik eigenlijk eerst van waar komt de Wienfurt, waar komt de zinnen, wat voor mensen komen hier, hoe gaan die mensen straks hun boordjes hier aanlezen, wat is het eerste wat ze ervaren als ze hier binnen. En dan ging ik eigenlijk zeggen van welke kwaliteiten kan ik versterken en hoe kan ik mensen eigenlijk uitnodigen om het landschap van hier te beleven. We ben je bij het toeristisch oerstappunt de Wietenbregen. Van oudsher is dit al een plek waar mensen komen om te recreëren. Ik zit hier op nog een oud picknickbankje. Je bent een paar parkeerplakken. Maar vanuit het Zuid-programma hebben we ook altijd een oren aanpakt. Ik hier is 60 meter om markrieten kwam. Er zijn verschillende visstekken gerealiseerd. En we zullen weer met Nienke Rekst-Joekema zien hoe we dit plak nog aantrekkelijker maken kunnen. Daarbij is het heel belangrijk dat aan de orenkant van het water is het natuurgebied de Eiemekolken. Daar breeden de meest prachtige vogels. Hoe kunnen we de recreant ervan genieten laten zonder dat we de natuur verstoren? Dit plak nodigt eigenlijk uit om die balans tussen recreatie en natuur weer een beetje te evenaren. Weer een evenwicht te krijgen eigenlijk. Je hebt aan die kant die mooie Eiemekolken, waar ze natuurherstel hebben, waarbij ze eigenlijk de vogel uitnodigen. En hier, maar die stijgers nodigen we eigenlijk de recreant uit. En er komt straks een heel mooi fietspad zo langs het water. En dan is het gewoon een unieke ervaring. Maar wat mensen ik net motiveert is in wat voor uniek landschap ze hier binnen. Want het is een eeuwenoud landschap. En dat kist eigenlijk net meteen zo even heel snel stum. Nee, daar moet eigenlijk de romte en de tijd voor nemen. En wat we dan eigenlijk hier heel mooi kunnen maken is zo'n plak waar je even zitten kist, dat eigenlijk een bepaalde stopkracht heeft. We hebben weer een nieuwe tafel met nieuwe gasten. Martin Knossen, directeur van Merk Friesland. Fijn dat je er binnen. Dank u wel. Bouke Dijkstra, opzichter van het district Noord van het Frieske Geer. Echt niet onbelangrijk in dit project. En Klaas Fokkinga, gedeputeerde van de provincie Friesland. Fijn dat je er binnen. Echt te herkennen natuurlijk het prachtige pompenpleet op het... ja, inderdaad. Op jouw jaske. Dat had echt met Friesland een meidje. Ja, uiteraard. Fokkinga, ik mag met jou beginnen mee. Wat kan nou toerisme en recreatie doen via een gebied als dit? Ja, in het vaste plak denk ik dat er sowieso meer reuring komt in zo'n gebied. Hè? En daarnaast is het, ik zei dat het werk opsmiet, dus er wordt meer verzinnen. Dus dat is wel heel wichtig. Wat ik nou even zag, nou ik in deze hoek, ik woon echt in Noord-Eerst-Friesland, dus in deze hoek, 30 keer vlieg ben ik hier kaam. En voorheen fiets ik altijd een rondje Lauwersmar. En in de 30 jaar verleden weer eigenlijk niks te beleven. Je fietst om dat wetter heen, een stuk wind erbij. Ja. Maar als je dat nodig hebt, dan show je een hele hoop activiteit. En wat er in die 30 jaar wel net oppakt is. Dus het jouwt reuring, het jouwt werk, het jouwt inkomen. En die wien is altijd hetzelfde bleun? Die wien die is er altijd. Dat zal net oorswijzen. Nee. Martin Knossen van Merk Friesland. Hoe zie je naar dit project? Ja, ik vind het een hele mooie. Hij stiet hier op het scherm. Die verbinding, ja, die is heel waardevol. Want mensen willen graag iets doen. Dat krijg ik wat Fokkinga zo uit. Dus juist ik die unieke natuur hier beleef je. Die hier echt heel oors is als op oren plakken in het land bijvoorbeeld. Ja. En ik zelfs binnen Friesland. Dat is heel belangrijk. Wij zien altijd mensen die moeten hier. Wij zien echt die toerist voor Friesland die bewust voor onze provincie kiest. En dan moet hij iets oors beleven dan in Gelderland of in Oerisel. En dit soort van routes, ja, dat draagt er heel erg aan mooi. En er zitten allerlei mooie verhalen achter die we ze vertellen kennen. Om ze lang en vers te houden. Dus ik ben heel blij met dit soort projecten. Ja, en we zijn er nog net natuurlijk. Het project is nog in ontwikkeling. En er komt nog een soort aan. Bouke Dijkstra van het Frieske Geer. Ja, meer toeristen naar de regio. Dat is natuurlijk prachtig. En dat wil Merk Friesland. En dat wil de gedeputeerden. Dat willen we alle jaar. Maar hoe zit het met de natuur? Kunnen we dat nog een beetje in balans houden? Dat denk ik wel. En daarin is hartstikke belangrijk. En wij werken wel heel goed in mijn om
Het is een heel belangrijk natuurgebied waar een soort breedvogels zitten en in de winter een soort gwassen. Dus het gebied is het heel hier gesloten voor het publiek. Maar wij weet ik dat het belangrijk is, met onze achterban van 30.000 leden, dat natuurlijk belibben worden moet. Ja. En daar zit een stukje educatie bij en een stukje bewustwording wij daarmee creëren. Dat mensen niet zeggen wat er gebeurt. En dat kan prima van een ranen van het gebied bijvoorbeeld. Dus daar, dat bloot maatwerk per gebied, denk ik. Ja. Wat dan krijgt je een kind in de reportage met duizenden vogels, zeggen we bijkom. Nou, daar had jou het warm van worden, liep het mij? Ja, absoluut. Ja. Nee, dat is schitterend om te zien. We namen straks weer in het varen hier, dat is prachtig. Maar goed, dat er aan een paar 100 fietsers per dag tot het gebied heen komen. Hoe komt het dan? Ja, nou, die zal ik net in het gebied. In de kern zal ik met name rust wijzen. Dat vinden wij belangrijk. Maar zo'n ranen van het gebied wat zo aan jou mijn fietspaard op de andere kant van de Zuid en eventueel een uitzichttour. Ja, dan kun je het de natuur beleven, maar vanuit de zuidkant wil je zo weinig mogelijk verstoren. Ja. Nou is dit net het eerste project natuurlijk wat Friese keer bij belutsen is. Hij een oorgebied wat nou echt wat een succesnoemer is, zeg maar? Nou, we zeggen krijgen Nienke Rikst Joekema, maar die had Fries ook in de Grote Wielen en in het Boetefield had ze 2 uitzichtpunten realiseren. En daar geldt hetzelfde. De wandelroutes binnen gedeeltelijk of het heel hier zelf sluiten. Maar vanuit de Raan kan mensen wel vanuit zijn uitzichtpunt de natuurtijd toch beleven. En zien hoe schitterend het gebied is, zonder dat ze de breedvogels en de oorflora en fauna daar verstoren. Ja. Was nou jouw droom als we naar dit project sturen? Hoe moet het eraan nu? Hoe moet het eruit zien wat jou betreft? Goeie vraag. Maar ik denk een heel robuust natuurgebied. Het liefst nog iets groter natuurlijk, maar er is een bufferzone omheen. En wij mensen vanuit het water of vanuit het fietspad straks maar rust en respect voor de natuur genieten kennen. Ja, mooi zijn. Fokkinga, gedeputeerde van de provincie. Ja, hoe kunnen de inwoners nou aan profiteren van deze ontwikkeling die er al hier gebeuren? Ik denk dat in dit gebied dan wel heel veel ruimte is voor lietsere initiatieven en lietsere evenementen, culturele evenementen, big leagues. Er is ook een soort ruimte nog wel voor unieke verblijfslocaties. Ik denk daarbij even aan de oude melkfabriek in Ljussens. Ja. Die straks verbouwd worden zal. Er zijn 13 appartementen in komen voor vakantiemeesten, voor toeristen. Ik hoor werkbestemmingen van gebouwen die we hier nog wel vinden. Die zullen er prima voor gebruikt worden kunnen. Dus het komt dan ook echt op de ondernemerszin van de meesten in dit gebied. Want er zijn zeker mogelijkheden om hier wat van te maken. Want het is ook wat zijn is. Het is een uniek gebied hier. Het is een prachtig gebied. En een bepaald type toerisme zou hier heel goed een plek vinden. Ja, je zijn het krijgt al. Je fiets al 30 hier door de regio heen. Je ziet het al een beetje opkomen. Je ziet het borrelen. Ja, ik zag het zou gebeuren dat in gebouwen, bijvoorbeeld squallen die leeg kan binnen te staan, dat er nog ook al verblijfsrecreatie in komt. Dus mensen met het best wel mee aan de gang. En het is dan ook wichtig, zeg maar, dat de toerist dit unieke gebied, maar van stilte, van schone lucht, zeg maar, en natuurlijk keppel aan ons watergebied, dat je dat kan leren. Ja, en dat we ervan genieten kennen. Absoluut. Ja. Martin Knossen van Merk Friesland. Hoe zit wat jou betreft, als we de glazen bal hier even op tafel zetten. Ik bedoel, er zit wel wat glazen, maar dan meisje er even een bal van. En we gaan het zien hier vooruit. Hoe moet die regio, hoe is Friesland en hoe moet de Zuid hier, hoe moet dat eraan nu al je uitkomen te zien? Nou, ik denk dat er al mooie dingen terug bij de tafelgenoten hoe zijn binnen. Daar hebben we echt als stip op de horizon daar werken. Toerisme groeit mondiaal sterk. Voor u is dus net de vraag, hoe krijgen we die groei tot stand? Maar welke toerist past je nou het beste? En dat profiel wat je krijgt schetst is, mensen die het van cultuur houden, die specifiek voor Friesland komen en die het natuur waarderen, ja, die passen hier heel goed. Die komen ik net alleen nog in het heegseizoen, die kom ik daar boeten. En dat is juist het interessante moment om Malkoor te ontwikkelen. Want dan hoef je de piek net te verhegen, dus dan wordt de druk net grutter. Maar wordt juist wel het rendement van toerisme grutter. Want dan is er meer tot hele Ieroen muziek. Is het een stabiele factor voor gelegenheid. Ja, en daar jaren al die woorden bij als duurzaamheid, cultuurbeleving en natuurbeleving, duurzame landbouw. Al dat soort van ontwikkelingen kan dan ontstaan onder hand van een grotere bezoekersgroep. Dus dat is een droom die ik moet zien hier wel zocht. Ja, snap ik. Ja. Is het een interessante regio om te vermarkten? Ja, absoluut. Juist vanwege deze waarden. Je kan nog een heel soort op een hele mooie manier gebeuren, want
zelfs als we hier verdubbelen in toerisme, is het nog steeds niet te druk. En dat betekent dat we mogelijk ontwikkeling kennen in de richting van dit profiel. Waarbij echt die kwaliteit van natuur en cultuur elkaar versterken blijven. Ja, zonder dat dat eigenlijk tot oerlest leidt. En dat is een heel mooie kans voor dit gebied. Ja. Dat is echt een mooie kans, toerisme. Ja. Ondernemers die zien ook kansen in deze regio. En een mooi voorbeeld daarvan is Ido Pranger. We gaan naar Oost-Mahorn. Ik hou zelf wel heel erg van het wetter. Ik vind het varen heel erg leuk. Ik vind de horeca heel erg leuk. En deze combinatie sprutst mij in die zin gewoon heel erg aan. Een ziel- en horecabedrijf nemen. Die stap had Ido Pranger van Stadscafé Artisante in Dokkum al de winter maken. Hoewel hij ook nog steeds eigenaar is van Artisante in Dokkum, kan hij hem dus ook eigenaar nemen van paviljoen en bootverhier La Barça in Ees-Mahorn. Op dit stuit wordt er bij Ezelstad het werken onder een vaarverbinding tussen Dokkum en Ezelstad. De Zuid-Ier die in 2022 iepen gaat. En dat biedt goede mogelijkheden om beide bedrijven in Dokkum en Ees-Mahorn te combineren. Dan haast voor natuurlijk de toeristen, maar ook de Dokkum is een hartstikke mooie route om deze kant uit te komen. En voor u is het een hele mooie mogelijkheid om de beide bedrijven te combineren. Dus hier maar eens in de boot stappen, bij u zijn we lunchen of een hapje eten jongens en weer terugvaren. Dus dat is natuurlijk een hele mooie beleving. En voor de Dokkum maar oorzaam ook. Ja, we hadden tafel weer even wisselen. Fokkinga is even zitten blijven, de gedeputeerde. Mooie reportage, liep mij een ondernemer die zich toch weer uitbreidt hier in de regio. Ja, dit is fantastisch natuurlijk. Hè. Die ondernemers die hebben we hier ook nodig in dit gebied. Waarmee ze een kansen zorgen om dit op te pakken. Geweldig. Ja, en in dit specifieke geval had het natuurlijk volledig met de Zuid-Ier te krijgen. Een ondernemer die in Dokkum zit. Een ondernemer die naar Oost-Mahorn gaat. En die zei, nou mooi wat bootjes, wat pendelen aan op deze route. Boeren maar aan een keer op snede midje. Het hele route even varen? Of? Ja, maar inderdaad varen. Maar goed, de mogelijkheid met de fiets is er straks ook. Zeker. En op tafel is ik weer kwam Otto van der Galien van het Wetterskip. Hoe show je naar deze reportage? Ja, ik ga dan keurend. Dat had meer mijn voorkeur. Ja. Maar het is een fantastisch gebied. Elke keer dat ik daar van mijn werk kom ik dan bij de sluis. En Gemaal Dongeren die op bezig met ziel. Nou, ik denk fantastisch. Ja, normaal kom je er net eigenlijk, maar ik ben constant volop. Vragen komen er binnen via de WhatsApp. Dank daarvoor. Simon Sprinsma, die vraagt zich al het bastion bij Dokkum Noord. Dat wie een geweldig plak west via een zwele wand, zei hij. On het wetter en in het zicht van de burger. Nou wordt het maar een groene vlak. Is er nog wat mogelijk? Boerema misschien? Ja, ik vind het wel een hele mooie suggestie. We zorgen wel, als je kijkt naar het bastion, dat we gaan zorg dragen voor een hele mooie biodiversiteit en natuurwaarde. Dus daar wordt heel druk aan gewerkt. In die zwaluwwald, ja, ik vind het een hele mooie suggestie. We gaan er eens naar kijken. Ja, meer vragen bent u uiteraard welkom via 06 120 830 46. Met zeer welkom. Dan kunnen we die nog meenemen. Ja, vraag die ik binnenkomt. Er schijnt sprake te wijzen van krimp. Hebben we dan toerisme nog wel nodig, wethouder Jelle Boerema van de Matis Friesland? Nou, ik kijk, krimpregio, ik denk dat een oldschool begrip is. Onze regio zie ik veel meer als kansenregio. Er is geen krimp meer. Er is een enorme trek in onze regio. Steeds meer mensen weten onze regio te vinden, dus volop kansen. Dus ik zou het begrip krimp maar achter me laten. Ja, weer een kansregio. Een kansregio, ja, dat zien we ook. Hè. Je ziet ook steeds meer mensen onze regio ontdekken. En niet voor niets, want het is ook een fantastische regio om te bezoeken. Kraft, kans en kraft, om het zo maar te zeggen. Dus in deze regio had ik verschillende kraften en die kraften moeten nog niet naar voren komen. Dus er wordt nog ik hut aan werken. Hè. We hebben hier natuurlijk de regio-deal, we hebben hier de versnellingsagenda, waar een aantal programma's in staan. Dat doen wij als provincie. Ik kom mee om deze regio gewoon, de topregio, die hem willen willen. En we denk ik best mogelijkheden in zitten om dat voor elkaar te krijgen. Ja, want ik vreeg het om Knossen van Merk Friesland. Is het een interessante regio? Hij zei ja, het is een interessante regio. Maar vanuit de provincie, wat is Friesland een interessante regio? Ja, zo wij hebben uw provincie in regio's opdeeld. En wat is natuurlijk voor hen
weer een krimpregio. En dan ben ik Jilden gingen, vanuit het Riek trouwens, maar ik zeg nee, deze regio. Dat is ik prima oppakt om die Jilden, ik de broeken waar ze voor bedoeld binnen. En nou is dit voor u ik echt, liekers orenregio's, maar ik zeg maar ik echt een regio waarvan we zeggen, waar ik die regio die leid, om dat goed naar voren te brengen. Ik meen dat Knorsen krijgt ik al even refereerde onder natuur inclusieve landbouw. Nou, dat is ik in dit geheel, zo dat prachtig mooi passen voor een bepaald type toerist die dit soort zaken beleef je in de combi van recreatie, van ecologie en van cultuurhistorie en voor de landbouw die we hier in deze hoeken hebben. Dat is een hele mooie combinatie. Ja, het is natuurlijk uniek, hè? 2 nationale parken, een werelderfgoed, als stedenstad, Dokkum. Wat wil je nog meer? Ja. Volgende vraag komt binnen. Goeie jongen, nou blijkt dat de Bregen in Saatsewij een prutte duurder wordt. Had dit gevolgen via de projecten welke de warpen langs de route haar onjoen? Nee, dat staat hier. Ja. Nee, dat staat hier los van. We zorgen voor aanvullende financiering om de aanbestedingsproblemen die er zijn op te lossen. Dus de dorpen die gaan daar geen hinder van ontvinden. Het zijn verschillende budgetten. Ja. Hoe het warpen sprutsen. Waarom wordt eerst net mijn naam in de route? Vreeg het. Ik weet niet correct waar dat zeg al. Vreeg het. Er liggen al paden naar de oude terp. Nou, dat heeft alles te maken met de routestructuur. We hebben gekeken naar de missing links. Als je kijkt naar bijvoorbeeld het fietsknooppuntennetwerk, dan willen we zorgen voor een mooie verbinding van Oost-Mahorn naar Dokkum, vice versa. Dus daar is heel zorgvuldig naar gekeken van wat doen we met de routes rondom Oostrum en in Oostrum. Ja, er komen ook meerdere vragen binnen, onder andere van Gerben Tijdsma. Die vreeg het zich al wanneer we de opvaarten tussen Ezen-Messiel en Dokkum oppakt. Vooral de opveer naar Morren en Jusses. Dit in verband met de recreatieve ontwikkeling bij de oude Suwelfabriek. Via kano's en lietse motor- en fluisterboorden. Vind ik een hele mooie vraag. Dat is eigenlijk ook een grote wens. Die wens die speelt eigenlijk al vanaf 2011. Wat we wel gerealiseerd hebben is eigenlijk de opvaart naar Oost-Mahorn. Die route ligt er wel in. Natuurlijk zijn er nog heel veel kansen rond al die dorpen hier in Noordoost-Friesland wat betreft opvaarten. We hebben daar wel op ingespeeld. We hebben een masterplan opvaarten gemaakt. Dus al die kansen eigenlijk in vastgelegd zijn. En we willen gewoon nu eens gaan kijken van wat is er mogelijk. Zijn er ook koppelkansen? We hebben bijvoorbeeld de dijkversterking Koehoorn-Lauwersmeer. We hebben de bodemdaling in Noordoost-Friesland. Dan gaan we kijken van wat is er mogelijk. En het is ook dat we gaan in 2022 gaan kijken van... Ja, dan gaan we kijken van in ieder geval of we aanvullende financiering kunnen regelen om gedeelten uit dat masterplan opvaart op te pakken. Ik geef ook een winstwaarschuwing. Niet kan alles in één keer. Want het zijn natuurlijk enorme investeringen. Dat moet echt gefaseerd gaan plaatsvinden. Ja, want de initiële investering weer 20 miljoen. Maar we zijn er nog net. Nee, maar dan spreken we inderdaad over het Zuid-Ier-project. Ja. Maar het project opvaart staat los van het Zuid-Ier-project. Daar moet ik kijken. Het Zuid-Ier-project, dat is met de provincie en het wetterskip. Maar als je kijkt naar de opvaarten, dat is een project van de gemeente Noord-Friesland. Helder. Dan een bericht van Anne Corré, bezwaarder of jazitter van de Siel. Zei er, in hoeverre kan men de garage jaan dat de Saatsenwijbregen, dat is er weer, daadwerkelijk op een hichte komt en dat men dit hier begint? Ja, kijk, dat vind ik een hele goede vraag. Ik heb meneer Corré ook als een hele betrokken inwoner. En die is ook echt van overtuigd van het nut en belang. Alleen ja, kijk, als ik nu zeg, oktober starten we de aanbesteding op waar we van plan zijn. Ja, dat hopen en dat gaan we doen. Maar onder een 100% garantie, ja, dat is lastig natuurlijk. Maar we gaan ervoor, oktober de aanbesteding. En dan april, mei 2023 is de brug op 2,40 meter. Ja. Otto van der Galien van het Wetterskip Friesland. Boeren maken wel een soort werk het komende jaar, ook het zei. Ja, maar ik denk dat elke regionale overheid in dit gebied een prottewerk had. Want Boerema neemt ook al de dijkversterking Lauwersmeer Koegel. Nou ja, dat is een project van 200 miljoen. Wat het Wetterskip ook voor 10% in mei betelt. En de rest komt uit de orenpotten. Dus er gebeurt hier een gigantische hoeveelheid in het noorden van Friesland, in dit gebied. Dat wordt wel eens vergeten. En ik denk als we over een aantal jaren... Als we dat meemaatje en wie zullen hier nog eens zitten en wie zullen dan wat er gebeurd is, nou dan zullen wij ons eigen nek uit. Ja. Misschien ik onvullend nog even, ik in deze hoeken net direct Keppelon zit hier, maar als ik het project Hoofd on Zee, wat natuurlijk Jerk in wat is Friesland helemaal. Zeker. Dus wat je al die Keppelingen sjoggen, is maar van Oslo-Diction naar het Lauwersmar en wat er tussen gebeurt, dan is het echt, zeg maar, een heel onttrekkelijk gebied
alles ten noorden van Ljouwert. En dan helemaal breed Lutsers is. Maar wij specificeren ons natuurlijk op deze hoeken. En dan ben je heel wat ontwikkelingen wat heel nieuwsgierig wijzen kan voor de mensen zelf, die hier wijnen, voor de ondernemers, maar ook voor de toerist. Ja, ik kan me vaststellen dat je dan ook wel trots bent op al deze ontwikkeling. Gebeurt San Prutten? Ja, ik ben heel grutsk op alles wat je bart. Het is ook mijn eigen regio, dus ik zit er al in mijn dochter wil ik er meer te vanzelf. Ja. Zit je er wel wat neutraal in deze wedstrijd? Absoluut, ik bedoel neutraal. Goed zo. Maar het is dan ook weer mooi, hè? Want je ziet nog in Noord-Friesland trainen we ook heel erg op als één overheid. Provincie, wetenschap en gemeente. Ja. Nog een vraag voor jou, Boerema. Hoe het fietspad, waarom komt het fietspad net onder de zuidzijde van de Eijemer-Kolken? Vreeg het mij zeggen wel. Ja, dat is een goede vraag. Die zuidzijde van de Eijemer-Kolken is het natuurgebied de Eijemer-Kolken. En dat is een gesloten gebied voor bezoekers. Een gesloten natuurgebied voor bezoekers. Een waardevol gebied voor ganzen en weidevogels. En dat gebied is dermate belangrijk dat we gekozen hebben om niet aan die zuidzijde te doen. Want op dat gebied te belangrijk is voor de weidevogels en de ganzen. Een vraag van Wessel Mijnsma. Het is goed voor de ondernemers in Dokkum en Ezelstad. Ik zit in Metselawier, mijn horecazaak. De fietsers komen nu terug Metselawier. Azen net meer, doordat de fietsers rechtstreeks heen en weer fietsen langs de Zuid-Ier. Wat binnen de alternatieven via de horeca en orenondernemers in de dorpen boven Dokkum? Groeten van Wessel Mijnsma en een goeie jongen. Nou, ik denk dat Elisabeth Pilat daar heel hard aan werkt om juist die vermarkting van die route goed te doen. En dus te zorgen dat alle ondernemers aan die route, maar niet alleen aan de route, die ook in de nabijheid van die route liggen, ervan gaan profiteren. Dat heeft natuurlijk ook te maken met een stukje promotie, marketing, een goede bewegwijzering. En zodat iedereen kan profiteren van die route. Ja, want daar die toeristische overstappunten, die ben daar ook onderdeel van, liek het maar. Hè? Maar ik denk, de fietsroutes werden nog nooit een keer meer. Maar de wandelroutes, daar is echt een hele grote winst te behalen. Ik ben zelf vervoed wandelaar. En rondjes van 15, 20 kilometer, die zijn ontzettend populair. En die mensen, wij starten altijd bij een horecazaak. Daar eindigen we ook. Dus daar drinkst even, daar east even wat. Er zijn zat mogelijkheden. En ik denk dat we die kant echt uitmaken in dit gebied. Want dat soort dingen ben je nog... Daar is echt nog een hele grote winst te halen. En die kennen horeca echt op inspelen en om mij doen. En dan is Metselawier... Ja, weet je dan minder maakt het niks uit. Dan is Metselawier ook het centrum. Ja, zeker ja. De koppelkansen. Ja, precies. Ja, Van der Galien van het wetenschap Friesland... Ik zet hem toch wel een beetje op tafel. Je moet denken aan, hij is geestelijk, maar de glazen bal toch even weer op tafel. Wanneer is dit project nou voor jou slagen? En wanneer is dat? Nou, als we zeggen wat er al gebeurd is, dan kan je nou eigenlijk al zeggen... er is een gigantische hoeveelheid werk verzet. Er zijn hele mooie resultaten. Dus nota is het project wel slagen. Een van de belangrijkste dingen is eigenlijk de gearwerking tussen provincie, tussen gemeente en wetenschap. Nou, dat is hier een van de eerste grote projecten in Friesland waar dit zat van de Groenkamer. Dat is hartstikke goed slagen. Nou, voor u is nog heel belangrijk dat die vispassage bij Ezenmaziel er komt. Nou, dan gaan we de komende 2 jaar mee onder slag. Nou, dan is het voor het wetenschap een boppenslag. Maar als het voor u een boppenslag is het voor de streek ook een boppenslag. Zeker. Ja, Valkenga vanuit de provincie, we zijn het al, krijgt al trots op de regio. Mooie projecten. Wanneer is het van jou slagen? Nou ja, goed, het is tweeërlei. Aan de ene kant kun je er zakelijk naar zien. Als het slagen is van de plantende fases die we hebben, dat die gewoon goed aanhandelen worden, dan is het slagen. Maar ik denk dat het slagen is wanneer de meesten dit gebied meer ontdekken. Ontdekken van hoe mooi het er is. Ontdekken de skinnerloften die we hebben. De cultuurhistorische waarden die we hier hebben. De dwarpjes met terpen en tjerkjes daarin. Dus dan zeg ik van, als het echt een gebied is, de topregio die de gemeente graag wijzen wil, of de regio, maar ik eigenlijk steeds graag wijzen wil. Ik denk dat het dan voor u als provincie slag is. Ja. Wethouder Jelle Boerema, ik ken jou als een belutsend bestuurder. Vroeger al als belutsend bestuurder, wethouder van de gemeente Kalmelaan. Er zijn mooie projecten binnen ontstaan qua watersport. Je bent een leefhebber, ook dat is een beetje bestuur van de watersport. Je spring ik wel eens maar naar in het water. Ja, dat is echt een liefhebberij. Ja, want je bent wel wat dat betreft wel een waterrot. En nou weer een mooi waterproject nou met de Zuid-Ier. Wanneer is het van jou nou slagen? Nou, het is voor mij geslaagd als onze regio, als de Minskip gaat profiteren van het project Zuid-Ier. En dat is wat het gedeputeerde ook aangeeft, en dat het echt een waardevolle toevoeging is aan ons recreatief en toeristisch aanbod in Noord-Friesland.
wanneer we varen. Want mijn bootje leidt nou in de winterstalling. Je vlakbij je gemeentehuis in de winterstalling. Hij maakt er in het jaar, je maakt het eruit. Ik ben 1,50 meter. Ja. Qua hichte. Precies, dan kun je... Correct? Ja, dan kun je in 2022, dus dit jaar, kun je varen de Zuid-I van Dokkum naar Oost-Malhorn. De Staatswijbrug is nu een hoogte van 1,50 meter. 2023, mei, april 2023, dan hebben we een doorvaarthoogte van 2,40 meter. Dus dan kunt u er ook onderdoor. Ja, dan kunnen we die kant ook op. Dank voor je komst hier naar het gemeentehuis. Dat weet alweer via van de jongen. Gedeputeerde van de provincie Friesland, Klaas Valkenga. Fijn dat je er wien. Noffelijke wij zijn een hoers, maar je hoeft net z'n vier, begreep ik. Nee, ja, het is vlakbij. Het is vlakbij. Otto van der Galien van Wetenschap Friesland en wethouder Jelle Boerema. Wij treffen een man er vast weg. Dank u wel. Dat maakt een slagje. Tot zover deze speciale uitsturing over de stand van zaken van de Zuid-I. Bedankt via het zien. Het zit op. Er is al een hoop gebeurd en er moet ook nog een soort gebeuren. Dat hebben we jet. Bedankt voor het zien en ik dank om in oren gasten Bouke Dijkstra, opzichter van het district Noord, het Frieske Geer, programmamanager Marcel Moerman, projectleider van het fietspaard Wietse Hoeksma en projectleider Ecologie Jeroen Huisman van het Van Hal Larenstein. De techniek die we hier van Jon in handen van onze vertrouwde mediapartner RTV NOF. En mocht je nou wat mist hebben, dan kun je het altijd webberomsje via het YouTube-kanaal van RTV NOF. En meer informatie zit ik op rtvnof.nl/Zuid-I. En natuurlijk ook op de website van de gemeente Noord Friesland. Meer vragen binnen welkom. Die kunnen we nou in deze uitsturing net meer behandelen. Maar die binnen welkom op het nummer 06 120 830 406 en die we dan daar komen weken we die behandelen. Mijn naam is Jacob de Vries en vanuit Dokkum wens ik jongen hielen noffelijke jongen.